Hier op de locatie van de Lawaai hier oorspronkelijk dat grote cultuurcentrum in Drachten komen matten. Jonken het theater zelfs, zo ook kunstencentrum De Meldij, het Drachtster Museum, de bibliotheek en een poppodium hieronder daar krijgen. Maar de nedige 30 miljoen euro is er net. De gemeente presenteerde daarom juist een nieuwe, uitgekleide versie van het plan. Voor 16 miljoen euro wordt nou theater De Lawaai renoveren en uitbreiden met een tweede zeel. De jeddere muziekschool De Meldij wordt sloopt van nijbouw. Het is spijtig dat het oorspronkelijke idee om 4 instellingen onder één dak te krijgen, dat destijds net slag is. Wat denk ik heel goed is, is de keuze dat wij wel op dit moment investeren willen in de beide instellingen waar het meest heug weer. En ik denk dat dat een boppenslag is, dat we nou een haalbaarheidsonderzoek lezen hebben wat aantoont dat we dat ik dwang kennen. Bij de Lawaai binnen ze belierd dat Takemir Langemelet met de renovatie van de Schouwburg uiteenzet wordt. Benamen de nieuwe trede, saneemde vlakke vlierzeel zonder vast podium, wordt zien als een noodzakelijke uitbreiding. Goed voor zo'n 40.000 extra bezoekers. Maar ook bij de Meldij wordt een fleurige vlaag uitstutsen. Wij wachten hier al jaren op en we zijn al lang bezig om nog met de middelen die we hier hebben het zo goed mogelijk te doen. Maar we passen niet meer in het gebouw, we barsten er helemaal uit. En we kunnen geen nieuwe dingen ontwikkelen omdat we daar geen ruimte voor hebben. Dus wij zijn heel blij met de nieuwbouw die gaat komen hier in Drachten. Maar voor poppodium Iduna, de bibliotheek en museum Drachten is de teleurstelling groot. Dat geld dat over was, wat gebruikt zou kunnen worden voor die clustering op wat voor manier dan ook. Dat had natuurlijk ook verdeeld kunnen worden onder de verschillende partijen. De gemeente heeft gekozen om alleen de Lawaai en de Meldij daarvoor in aanmerking te laten komen. En dat is natuurlijk een teleurstelling. Het is gewoon jammer. Een van de doelstellingen, dacht ik, van het plan was, als je met elkaar gaat samenwerken, dat het meer geld zou kunnen genereren. Omdat je een aantal dan overlappende taken hebt die je dan niet meer hoeft te doen. En dat het inderdaad sterker wordt. Wij hebben het als bibliotheek niet makkelijk, laat dat helder wezen. En door de situatie die er nu is, zullen we elke euro moeten omdraaien om te zorgen dat wij toch onze mensen in Smallingeland en wijde omgeving kunnen blijven bedienen.